Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat minister Van Wil geen escalatie verwacht met Venezuela. De Nederlandse minister van Justitie en Veiligheid bezocht vorige week Bonaire, Aruba en Curaçao. We hadden op het eind van het bezoek een gesprek met hem. Dat ging onder meer over de zaken die hij hier allemaal gedaan heeft in de afgelopen dagen. Maar ook over de relatie met Venezuela, want tijdens zijn bezoek escaleerde dat. Venezuela stuurde enkele diplomaten van Nederland naar huis en Nederland nam maatregelen dat ook sommige Venezolaanse diplomaten terug naar Caracas moeten. Volgens Van Wil is het begrijpelijk dat veel mensen hun zorgen hierover hebben, maar hij omschreef de ontwikkelingen als twee reacties en voorziet verder geen escalaties in de relatie met Venezuela. Dus in die zin zou hij tegen de mensen willen zeggen om zich niet al te veel zorgen te maken. Hij verwacht geen verdere escalaties. Aan het eind van deze uitzending ziet u het interview met Van Wil, waarin we ook ingaan op de situatie met Venezuela. MFK presenteert lijst, de grootste partij van Curaçao. MFK heeft een verkiezingslijst gepresenteerd en dat deden ze gisteren op een grootse wijze in de zin dat op zaterdag in het WTC 3 bands, heel veel mensen aanwezig en een presentatie van alle 29 kandidaten. Opvallend is dat in de top 6 de huidige regering van Curaçao zit. Minister Pik Pisas is nummer 1, Javier Silvania 2, minister Charles Cooper 3. Dan is op nummer 4 de statenvoorzitter, Charity America Francisca. Op nummer 5 Citré van Heidoren en op nummer 6 Charlton Hato. Sinds het vertrek van de PNP in augustus vorig jaar wordt Curaçao geleid door 5 ministers en die staan allemaal in de top 6 van de MFK. In totaal bevat de lijst van de MFK 29 personen en waaronder 5 vrouwen. Aanloop naar verkiezingen. De verschillende partijen hebben laten weten wat ze gaan doen met de verkiezingen. En de eerste stap is natuurlijk het inleveren van de kandidatenlijsten aanstaande donderdag. Maar de Democratische Partij heeft dit weekend laten weten niet deel te nemen aan de verkiezingen. De partij noemt het besturen van een land een grote verantwoordelijkheid die visie, optimale voorbereiding, capaciteiten en programma's vereist die duurzame oplossingen biedt. Volgens de partij zou het niet verantwoord zijn om nu deel te nemen. Ze willen zich de komende tijd richten op het werken aan concrete plannen die echte veranderingen teweeg brengen en het volk ten goede komen. De partij Movimento Causa Promé heeft dit weekend ook haar kandidatenlijst gepresenteerd en Giselle Rosalia zal de partij aanvoeren. Haar vader heeft de partij opgericht, René Rosalia, die staat nummer 6. Maar Giselle is nu degene die de partij gaat leiden. En bij de bekendmaking van de partijlijst werd ook een boodschap op de muur bij het hoofdkantoor gepresenteerd. Dan tenslotte nog de PNP, 29 mensen op de lijst. 10 vrouwen, nummer 1 natuurlijk Roetmilda Lamoni Sicilia, nummer 2 Ornelio Kit Martina en nummer 3 Rui Sandro Seintje. En zo komt er meer en meer duidelijkheid over welke partijen in welke omstandigheden en in welke volgorde mee gaan doen aan de komende verkiezingen. Troep achtergelaten na werkzaamheden. De Extra heeft vandaag aandacht voor een situatie in Cerro Papaya, waarbij eind vorig jaar werkzaamheden zijn verricht, onder meer voor het aanleggen van kabels voor internet. Maar de werkzaamheden zijn niet opgeruimd, dus de troep ligt er nog steeds. En daarover zegt de stichting Positivo Cerro Papaya, Hopo Sepa, dat het toch wel heel erg vervelend is dat bedrijven werkzaamheden komen verrichten en niet de troep opruimen. Ze hopen dat het alsnog gaat gebeuren. KUR verwerkt ruim 2.117.000 passagiers. Dat betekent dat er meer dan 2,1 miljoen passagiers door de Curaçaose luchthaven zijn gegaan afgelopen jaar. Het gaat om zogenaamde vliegbewegingen en dat is een record. En KUR is daarmee erg blij. KUR staat voor Curaçao International Airport en die valt vanaf nu in een nieuwe categorie van de internationale luchthavenorganisatie. Namelijk van de bedrijven, van de organisaties die tussen de 2 en 5 miljoen passagiers per jaar verwerken. Mooie mijlpaal. Probleem met riool in Ansingstraat. Dat is nogal een vies verhaal, want de Extra die schrijft over een uiterst onhygiënische situatie in de Ansingstraat.
Hier bevindt zich een riool dat afvalwater loost en een zeer onaangename geur verspreidt in de omgeving. Het riool bevindt zich recht voor een bed-and-bike hotel en medewerkers moeten dagelijks producten gebruiken om de stank te bestrijden. Erg vies, maar sowieso hadden we eerder al melding gemaakt van veel geurtjes in Punda, in Otrabanda, in Merchena en nu dus ook in de Ansingstraat. Het is een situatie die al langere tijd bezig is. Steeds meer camera's op straat, dat heeft onze fotograaf Ramses van Kool ontdekt, dat er de afgelopen tijd op verschillende plaatsen beveiligingscamera's zijn geïnstalleerd. Maar dat ook opvallend is dat binnen een maand na de installatie al 2 van deze camera's door auto's zijn aangereden en beschadigd achter zijn gebleven op de plek. Dat is nog meer bij een rotonde van Janwee en bij de Santo Domingoweg. Dus die camera's zijn er voor de veiligheid, maar dan ontstaat er een ongeluk en dan zijn de camera's niet meer bruikbaar. We gaan even over naar een break, zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar is een 61-jarige Curaçaoenaar, woonachtig in Nederland, maar hij is opgepakt toen hij van Curaçao naar Aruba ging en hij had 1 kilo hash in zijn bagage. De 61-jarige man is opgepakt en er is een onderzoek gestart naar de zaak. Dan op Curaçao, de politie heeft gisteren aandacht gevraagd voor een situatie waarbij steeds vaker fietsers, scooters, quads met nauwelijks verlichting 's avonds op straat rijden, 's avonds of 's nachts. Dat is gevaarlijk, omdat mensen soms hele moeilijke capriolen moeten uithalen om een botsing te voorkomen. En het is niet alleen voor de gebruikers zelf dus gevaarlijk, maar ook voor andere weggebruikers. En de politie benadrukt dat mensen daar iets aan moeten doen. Niet dat op dit moment dat de controle verhevigd zal worden hierop, maar wel wil de politie laten weten dat iedereen verantwoordelijk is voor een goede verlichting bij zijn of haar voertuig. Dan gaan we naar het interview met minister Van Wil. Hij was op Curaçao, Aruba en Bonaire in de volgorde Bonaire, Aruba, Curaçao vorige week. En we vroegen hem hoe het ging. Het was aan het eind van het bezoek, vrijdagmiddag, spraken we hem in Punda. Minister, de laatste dag van een bezoek die u heeft gebracht naar Bonaire, Aruba, Curaçao. Mijn eerste vraag is, hoe ging het bezoek? Hoe is het verlopen? Ja, het was een schitterend bezoek en het is een lang bezoek. Ja. Het gebeurt niet vaak dat je als minister echt 5 dagen Soms blijft in het een maar regio... 1 of 2 dagen. Ja, absoluut. Dus het was echt een ongekende luxe. En ik noem het echt een luxe, omdat je daarmee echt gelegenheid hebt om echt diep in de dossiers te duiken. Met een heleboel verschillende mensen te spreken. Indruk op te doen van de 3 hele verschillende eilanden. Ja. Dus voor mij heel nuttig om te doen. Voor u als minister was het een kennismakingbezoek, maar u was al eerder hier geweest, hè? Ja, ik heb ook bij Defensie gewerkt, bij Algemene Zaken. Vanuit die hoedanigheid ook wel hier geweest, op Curaçao, op Aruba. Bonaire was voor mij de eerste keer.
Oké, u heeft daar gesproken met het bestuurscollege, of in ieder geval met de waarnemend vertegenwoordiger. Op Aruba bent u naar een nieuwe radarkamer geweest, hier op Curaçao. Heeft u met de RST, met de consul-generaal van Amerika gesproken. Het is echt een heel uitgebreid bezoek. Ja. Ben ik nog wat vergeten wat het belangrijk is? Ja, absoluut. Want we zijn echt van 's morgens 8:30 tot elke avond 9 uur bezig geweest met gesprekken, bezoeken. Juist omdat er zoveel gebeurt. Zoveel spelers zijn op het terrein van justitie en veiligheid. Ja, die wil je eigenlijk allemaal spreken. En dat is gelukt op alle 3 die eilanden in 1 week. En wat zijn de belangrijkste onderwerpen? De belangrijkste onderwerpen zijn waar vinden we elkaar in de samenwerking op het terrein van justitie. Er zijn natuurlijk aangelegenheden die echt landsaangelegenheden zijn, maar er zijn ook zaken waar we elkaar helpen. Denk aan het RST bijvoorbeeld, wat natuurlijk een gezamenlijk verband is. We hebben 1 keer per half jaar een justitieel 4-partijen-overleg tussen de 4 landen. Dat zullen we in juni weer hebben, dat ging nu niet door. Vanwege maar de alle Arubaanse onderwerpen die situatie. daarin zitten, moeten we ook bespreken. We spreken over knelpunten. Trends die we zien. Nou, een van de knelpunten is capaciteit. Je ziet dat op alle 3 de eilanden het moeilijk is om voldoende mensen te krijgen en opgeleid te krijgen voor taken in de hele keten. Ja. Of dat nu gaat over het OM, of de landsrecherche, of de politie. Of de gevangenis. Of de gevangenis, dat is eigenlijk op alle eilanden hetzelfde. En als ik heel eerlijk ben, in Nederland ook lastig om voldoende mensen te krijgen voor alle functies die we hebben in die keten. Dus daar hebben we het over gehad. Qua kwaliteit ben ik echt onder de indruk van de gedrevenheid van mensen om hun land rechtvaardig en veilig te maken. Dat was echt heel mooi om te zien. Er wordt ook heel vaak in verband met justitie gesproken over de drugscriminaliteit. Mensensmokkel is ook zeker de afgelopen jaren een steeds groter onderwerp geweest. Daar heeft u ook gesprekken over gevoerd? Jazeker. U noemde al, ik heb ook met de Amerikaanse consul-generaal gezeten. Daar zat natuurlijk ook de DEA bij. Ja. Maar ik heb ook met de kustwacht gesproken gisteren, met de marinecommandant hier in het gebied. Met de politiediensten om te horen welke trends zien we nou in die drugssmokkel, in die mensenhandel. Waar moeten we ons zorgen om maken, waar moeten we op letten. Want uiteindelijk, die drugshandel is een wereldwijde handel. Ja. Dus de drugs kan hier vandaan komen of langskomen. Maar uiteindelijk belandt die ook in Nederland, bij ons op de markt in Europa. Dus dat is iets waar we echt samen moeten werken. En waar moeten we ons zorgen om maken? Nou, wat je ziet is dat het een spel is wat nooit ophoudt. Nee, er zal altijd aanvoer. Er is altijd vraag blijven. En het ook. is een kat en muis. Dus elke keer als wij iets dichtzetten, dan vinden de criminelen daar weer een weg omheen. Dus we zijn nooit klaar hiermee. We moeten elke keer alleen zorgen dat we het bijhouden, dat we heel snel reageren. En als het mogelijk is, de criminelen 1 stapje voor zijn. En zoals gezegd, met de minister hebben we ook gesproken over de situatie in Venezuela. Hij is niet de minister van Buitenlandse Zaken, die heeft de beslissingen genomen, maar wel de minister van Justitie en Veiligheid. En in die zin zeer betrokken bij ontwikkelingen hier in relatie tot Venezuela. Hij legt uit dat er passende maatregelen zijn genomen in de toenemende strijd, maar dat hij nu geen verdere escalatie verwacht. Nou, ik heb natuurlijk contact gehad met Nederland om te horen van hoe gaan wij daarmee om. Dat ligt natuurlijk primair op het terrein van de minister van Buitenlandse Zaken in dit geval, die dat ook is voor de landen hier. Het speelde nu deze week terwijl ik er was en wat je merkt is, altijd al is de situatie met Venezuela natuurlijk precair. Ja. En vanwege de nabijheid wordt dat met heel veel argusogen bekeken vanaf hier. Ja, dat voedt wat hier gebeurt natuurlijk wel. Ja. Dus meteen zijn mensen hier bezorgd van wat betekent dit nou? Krijgen we een escalatie? Moeten we ons zorgen gaan maken? Nou, tegen die mensen zou ik willen zeggen, dat denk ik niet op dit moment. We hebben nu een stap gezien van Venezuela, waar vooral de Nederlandse ambassade in Caracas last van heeft. Ja. Natuurlijk heeft Nederland daar een proportionele tegenreactie op moeten geven door ook de delegatie van Venezuela in Den Haag te verkleinen. Maar wat ons betreft is het daar nu klaar mee. Verwacht ik niet een verdere escalatie. Maar het is natuurlijk onduidelijk wat Venezuela kan gaan doen allemaal. Ja, absoluut. Maar zoals ik zei, ik verwacht dat hiermee, met deze stap en de tegenstap, nu even de spiraal van escalatie is stopgezet. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.